Ricciardi, ik ben Lauretti Santiago. Ik ben opgegroeid op Bonaire. Nu woon ik in Rincon. Ik heb 3 kinderen, 2 jongen, 1 meisje en mijn man heeft 35 jaar. We zijn samen al 14 jaar. Ik werk nu bij Fundación Kokari. Mijn beroep is voedingassistent. Ik help in de keuken. Dus ik zet de eten klaar en de dekken van de tafel, borden wassen. Die werk bij Kokari vind ik heel leuk. Samen met die grote mensen te werken. Je leert heel veel dingen daar. En ja, elke dag hebben ze veel te vertellen. Vroeger koken ze daar. Kan ik leren wat ze koken. Want ik ben daar bezig met alles. Dus keuken, ik hou van keuken. Om 6 uur ben ik wakker om te gaan werken. Om 7 uur ben ik daar. Tot 3 uur moet ik ik ben de hele dag bezig met de werk. Daarna kom ik thuis, ben ik ook de hele dag bezig. Met de kinderen, met mijn man. De hele jaar ben ik bezig. Dus van januari tot december ben ik bezig met carnaval, Dia di Rincon. Van die parade van carnaval hebben we specifieke mensen of mensen die voor ons die kleren maken. Om klaar te zetten, om die dag, voor die parade, alles is goed geregeld om daar te gaan dansen. Ja, ik dans ook in die parade, want ik hou van die dingen. Dus ik hou van carnaval, ik hou van Dia di Rincon, dus ik doe altijd mee. Hoeft niet te oefenen, nee, het gaat vanzelf. Met de kinderen doe ik, eerst gaan we huiswerk maken, daarna gaan we een beetje spelen. De kinderen mag eventjes op een laptop of PlayStation doen. Daarna gaan we mensen niet, domino, whatever, doen samen als een familie. Niet zoveel streng, maar bijvoorbeeld mijn kinderen moeten wel luisteren. En ze moet de dingen doen als ze zeggen ga dit doen, moet ze het doen. En voor school ben ik heel veel streng. Want ik wil dat iedereen goed op school gaat. Dus. Ik zeg elke dag aan de kinderen dat ze moet obedecer bom mayornang para mañana Dios que buti un bom futuro. Dat betekent dat je moet goed luisteren van je moeder en je vader en dat later je een goede toekomst krijgt. Mijn droom is om in mijn nieuwe huis te gaan. Dus die is mijn droom en zie mijn kinderen opgroeien en mijn man ook, dat we een hele leuke familie blijven en samen voor veel jaren.